Met de zilte lucht van Zeeland en een passie voor puur eten in haar hart brengt Franka de Winter haar tweede kookboek uit. De presentatie van het boek is in het museum Het Warenhuis in Axel, waar overigens nog veel meer te zien is. Wij gaan eens kijken. Wat fijn dat jullie gekomen zijn om dit evenement bij te wonen. Ik snap het wel, want er is veel te zien vanavond. Met als hoogtepunt de presentatie van het boek Das Veesoeps door Franka de Winter van Leuk Zeeuws. Bij aankoop krijgt u ook nog een door Franka geschonken sleutelhanger en kunt u het boek laten signeren door Franka. Ik wens u allen veel plezier en genot. Ja, maar dan ben ik gewoon altijd nog te vragen aan de dingen. Franka, blij dat we jou even kunnen spreken hier vanavond. Ja, leuk. Kun je ons vertellen, wie is Franka de Winter? Nou, ik ben van Leuk Zeeuws. Ik verkoop Zeeuwse cadeautjes. Ik werk samen met verschillende sociale werkplaatsen die de spulletjes maken. Ik heb 40 verkooppunten in heel Zeeland en ik doe de artikelen bedenken en ik verdeel het dan over de verschillende verkooppunten. En ik heb dan ook nog een webshop en daar kunnen particulieren ook gelijk op bestellen. Ja. We zijn hier in het Warenhuis vanavond in Axel. Wat kunnen we vanavond verwachten van jou of zien? Nou ja, ik heb een nieuw boek uitgebracht en dat heet Das Veesoeps. En dat gaan we vanavond hier in het Warenhuis gaan we dat lanceren. Dus we maken er een hele happening van. Ik word dadelijk nog geïnterviewd over het boek. Er zijn wat proeverijtjes. Mensen kunnen ook lekker rondsnuffelen. Hebben allemaal leuke dingetjes om te verkopen. En er is ook nog een modeshow met dracht. Ja. Oké. Dus. Hoe is dat nou eigenlijk zo ontstaan? Zo van, ik ga een kookboek schrijven. Ja, ik heb in 2019 heb ik ook een kookboek uitgebracht. En dat ligt hier, dat is Leuk Zeeuws koken. En dat is natuurlijk ook alweer 6 jaar geleden. Dat was ook een heel leuk project en heel goed ontvangen. En ik dacht, ik vind het toch wel leuk om weer een kookboek te gaan maken, maar dan wat specifieker. Ja. Ik werk samen met uitgever Het Paard van Trooien in Goes. En samen hebben we toen bedacht van laten we een boek maken met soepjes. Dat is altijd, dat staat voor gezelligheid en ook eenvoud. Dus natuurlijk, dus het is ook niet heel erg moeilijk om te maken. En toen dachten we van het is misschien ook wel leuk om bij de soepjes ook nog wat broodjes te doen. Dat je wel wat keuze hebt, zeg maar. Ja. En toen dachten we, dan noemen we dat Das Veesoeps. Dat vonden we gewoon een leuke naam. Ja, dus dat tweede kookboek, dat is anders als het eerste. Want dit is meer als soepen en dit zijn echt gerechten, ook soepen zag ik. Klopt, en dat is dan ook met bekende Zeeuwen staan daarin en ook nog wat interviews. Ja. Dit is dan meer met verschillende restaurants, koks, scholen en ook ondernemers. Ja. Dus vanuit Zeeuws-Vlaanderen hebben we bijvoorbeeld De Main uit Katzand. Ruig, Strand en Ruig, ook in Katzand. De Kromme Watergang doet mee. En Lies uit Breskens. Dus die staan allemaal met een recept in het koken. Ja. Had je als kind ook al die passie om te koken? Nou, dat is eigenlijk een beetje in de puberteit ontstaan, zeg maar. Ik was altijd best vroeg thuis en mijn ouders die werkten ook allebei. Dus toen is eigenlijk wel de interesse voor koken ontstaan. Ja. En doe je nou ook andere boeken schrijven? Bijvoorbeeld een roman of zo buiten? Nee. Ik kan leuke dingen verzinnen, maar het is niet zo dat ik echt supergoed kan schrijven. Nee. Ik heb wel andere boekjes bedacht. Zeeuws doeboekje eigenlijk, dat was in de coronatijd, gewoon met wat leuke spelletjes en wat leuke verhaaltjes ook, gewoon wat laagdrempelig, ook voor kinderen heb ik dat uitgebracht. En ook nog het Kommelhoed, dat was dan ook een boekje wat we hebben uitgebracht samen met Paard van Trooien met allemaal leuke spreuken en leuke weetjes ook. Ja. Waar komt dan die inspiratie zo vandaan? Zo van, dan ga ik eens een kookboek schrijven. Ja, het is eigenlijk ook zo, ik wilde ook altijd iets aan ophangen, iets maatschappelijks. Dat vind ik dan ook wel belangrijk. Dus nu doe ik dat eigenlijk voor het 3e jaar. Maar dat is dan in Goes, een evenement voor 100 mensen. Ja. Dat zijn mensen die of eenzaam zijn of die weinig geld te besteden hebben. Of die een zware periode doormaken of hebben doorgemaakt. En die wil ik dan eigenlijk gewoon een leuke avond geven met even zorgen vergeten. En
ja, iedereen uit heel Ja. Zeeland is daarvoor welkom. Er Ja. kunnen 100 mensen komen. Dus het eerste is het eten. Ja. Met ook muziek achteraf. En het wordt gewoon een supermooie avond. Dus Ja. een gedeelte ook van het boek Van de wil ik dan ja. daarvoor gebruiken. Ja, dat is weer Want er zijn mooi. best wel, ik heb wel wat sponsors, maar ja, je hebt wel veel kosten die Ja. je maakt, zeg maar, Ja. voor 100 mensen. Dus er komt toch best Ja. wel wat bij kijken. Dus ja, dan vind ik dat gewoon leuk Ja. om dat daarvoor te gebruiken. Ja. Ja, want in het eerste boek werk je veel samen met bekende en onbekende koks en scholen, maar dat is in het tweede boek anders of minder? Hier zo staan alle kokscholen uit Zeeland doen ook mee. Oké. Dus dat is wel heel Ja. erg leuk. Ja. En het is nu niet zozeer met bekende Zeeuwen, maar wel met gerenommeerde koks en restaurants. Ja. Dus dat is ook wel heel Ja. leuk. En ja, het leuke is, het is niet alleen een boek, zeg maar, om echt alleen maar te koken, maar ja, de plezierspat ook van de foto's. Of als je ook kijkt naar wat de deelnemers hebben aangeleverd, ja, dat was voor mij ook echt een cadeautje. Dat ze echt zo hun best hadden gedaan om mooie foto's van de gerechten en van zichzelf te maken. Dus ja, vandaar dat het gewoon echt een prachtig boek is geworden. En de vormgeving is gedaan door Jan van Broekhoven. En die komt uit Zuid-Zande. En ik wilde ook een heel strak boek, want Leuk Zeeuws is toch wel een beetje wat sierlijker. En nu wilde ik eigenlijk gewoon iets wat ook gewoon opvalt in het aanbod van alle andere kookboeken eigenlijk. Ja. En de producten die je nodig hebt voor je recepten, zijn die makkelijk verkrijgbaar? Ja, de meeste wel. Want, het is eigenlijk, de recepten variëren ook van heel simpel, maar ook wel leuk om hem te maken, maar tot ook uitdagend. Ja. Dus ja, de meeste ingrediënten Gerechten zijn wel. gewoon makkelijk te verkrijgen. Maar er staan ook wel recepten in met bepaalde kruiden. Maar dat is ook wel weer heel leuk om te kijken van, hoe kan ik daar aankomen? En dat wil ik toch eens gaan proberen. Ja, want ik heb het boek en het is inderdaad heel makkelijk te lezen, vind ik ook. En ook de producten zijn makkelijk hier en daar verkrijgbaar in de winkels of op de markt trouwens. Klopt, ook. Want, ja. En heb je ook zelf een recept geschreven in het boek? Ja, klopt. Oké. Wat? Ja, ik heb een Zeeuwse minestronensoep gedaan met kaaskrokantjes. En ook nog een leuke boterham voor de bij met wat lekkere ingrediënten. Hoe lang heb je aan het tweede boek gewerkt? 7 maanden. Ik wou zeggen, had dat over een jaar? Of, Nee, het is heel snel gegaan. Maar ik wilde ook echt... het was voor mij ook belangrijk om het nu natuurlijk uit te brengen vanwege de periode van de cadeautjes. Ja. Omdat het natuurlijk heel leuk iets om te geven, zeg maar. Wat was het leukste moment in heel dat proces? Ja, ik heb wel een paar juichmomentjes gehad. Bijvoorbeeld met de vormgeving was ik ook zo blij dat ik echt dacht van zo vind ik het gewoon echt prachtig. Ja. En ook, ook met de naam natuurlijk, dat we die hadden bedacht. Dat ik denk, dat dekt gewoon de lading. En Leuk Zeeuws staat ook wel voor grappig. En dit vind ik ook gewoon een leuke tekst die er... En ook, toen ik zeg maar ook de input kreeg van alle deelnemers, werd ik ook echt heel blij. Dat ik dacht van het wordt gewoon heel mooi. Ja. Heb je een idee hoeveel dat er van de eerste reeks verkocht zijn? Hoeveel boeken? Ja, meer dan 10.000. Zo. Ja. Dus dat was toen echt een knaller. Dat is de moeite, Dus het zou leuk zijn als we dat nu weer doen. Weer al, daar ga je wel overheen. Dus, nou denk ik. Zeeland, dat speelt natuurlijk een hele belangrijke rol in jouw leven. Waar komt dat vandaan? Je bent in Zeeland geboren. Klopt, opgegroeid. Ja, en ik ga er ook nooit meer weg. Je woont in Goes, hè? Ja, ik woon in Goes. In Goes, oké. Wat vind je zelf het lekkerste gerecht uit die boeken? Er staat bijvoorbeeld ook een witlofsoepje in. En met witlof denk je van, ik weet nou niet, een beetje toch een bijzondere smaak. Maar dat is dan ook gecombineerd met Zeeuws spek en ook een lekkere olie erin. Ja. En dat maakt het echt gewoon ook heel bijzonder. Dat vond ik echt heel leuk om te maken en ook lekker om te eten. Wat vind je nou, wat wil je dat de lezers voelen? Of wat wil je ze meegeven als ze jouw boek kopen of daar iets uit maken? Dat ze toch een beetje ook
het gaat ook om een beetje samen eten, gezelligheid. Maar ook trots zijn op onze provincie eigenlijk. En ook dat je gewoon geïnspireerd wordt door de recepten. Door de recepten, en ook, ja, Franka, ben ik nog iets vergeten? Zeg je wel, dat wil ik nog even melden erover? Of gaan we vanavond nog andere dingen zien dan? Nou ja, bij dit kookboek hebben we ook nog allerlei aanverwante dingetjes, zeg maar. Dus ja, dat is ook wel leuk dat je naast het kookboek kun je eigenlijk gewoon een leuk kerstpakketje ook maken, zeg maar. Dus dat wordt hier dan ook verkocht. Dus dat is ook leuk om eens erbij te kopen. Oké. Nou, we gaan het zien vanavond. Ik wil jou heel veel bedanken voor dit gesprek. Ja, en heel veel succes, hè? Ja, nou, dankjewel. We gaan het zien. Zeker.